Het afgelopen weekende werd in Maastricht het festival de Nederlandse Dansdagen gehouden, waar alle topgezelschappen van het land aan deelnamen. De publieke belangstelling was groot en de prijzen, de zogeheten zwanen, gingen onder meer naar Igone de Jong en Anna Tsigankova. Ja, u zei het zelf al, het is wel spannend, want de eerste keer directeur van dit toch bekende en gerenommeerde festival. Ja, absoluut. Het is nu de 19e editie. Dus er is ook een hele historie al van vooraf gegaan. Dus ik moet er ook wel eigenlijk zorgen dat ik er weer bovenop kom. In die zin, het kent vele hoogtepunten in het verleden. En volgend jaar bestaan we 20 jaar. Dus dat wordt een groot feest. Dus dan gaan we een stukje extra uitpakken. Ja. Hoe staat het ervoor met het festival en met de dans in zijn algemeenheid in Nederland? Met het festival staat het heel erg goed. We kunnen allerlei stapjes maken om volgend jaar zeker, als we 20 jaar bestaan, uit te kunnen pakken. Dus we groeien als festival. En ook de dans in Nederland wordt steeds populairder, groeit ook. Maar we mogen ook wel wat trotser zijn, denk ik, op ons land, dansland. Want Nederland, dansland, staat eigenlijk aan de top, internationaal gezien, en hoort echt bij de top van de hele wereld. En dan heb je tegenwoordig ook van die televisieprogramma's met allemaal talentenshows en zo. Heeft dat nog een bepaalde invloed op de dans als zodanig of staat het er helemaal los? Nee, dat staat er zeker niet los van. Ik denk wat heel erg leuk is dat je ziet dat de hele jongere generatie opgroeit met allerlei populaire dansvormen. En als voorbeeld toen ik ben begonnen toen ik 5 jaar was, toen waren er heel weinig jongens die dansten. Maar door al dit soort programma's zijn er natuurlijk legio jongens die nu gewoon zich ook durven te geven en gewoon dansen. Ja, dus het heeft wel echt een invloed. Hebt u nog, ik zou bijna zeggen wilde, maar in ieder geval nog spectaculaire ideeën voor de komende jaren? Ja, maar die ga ik nog niet allemaal verklappen. Maar tegen mij kunt u dat wel zeggen. Nee, wat we in ieder geval volgend jaar gaan doen is een aantal choreografen de kans geven om hier op dit prachtige grote podium nieuw werk te kunnen gaan laten tonen. We gaan ook het hele historische perspectief dat we in Nederland hebben, wat er eigenlijk in een doos ergens weggestopt zit, gaan we allemaal eruit halen. En een dansmuseum hier in de stad bouwen, waardoor we ook onze rijke historie kunnen gaan blijven tonen. Dus de hele stad gaan we in beweging brengen volgend jaar. Dus ja, er zijn eigenlijk genoeg dingen waar we mee aan de slag gaan. Dan wordt het helemaal feest. Het wordt echt een groot feest, ja. And you told on stage that you came to Holland about 10 years ago. And how come? What was your ambition and still is? Yeah, this is my 10th season with the Dutch National Ballet. And I must say, as I said on stage, it's been an amazing journey. The repertoire is amazing. The company is on a great level. And I also see how the company has changed for better, much better. It was already a good company, but now it's really an amazing company. And it's great to be part of it and to participate in all these amazing creation processes. And the company has this free spirit. It's very innovative and very open to new experiences, which is very refreshing. So it's not dusty at all. It's always new.